85 ben ik naar zijn we Jackie familie opgestaan. In 87. Ik Met Daga, Daga. Nee, Frankie komt later. Mon, Drenthe, Denti, ze hebben Plegi Kosje. Ze hebben Jackie familie opgestaan. En hoe ging dat, de oprichting van Jackie Ik familie? kom met die idee. Oké. Ja, want die jongens die waren daar, ze zijn achtergebleven. Denti van Kosje, Daga Latinos, Mon Latinos. Ja, ze zijn achtergebleven. Dus toen heb ik gezegd, jongens, we kunnen wat informatie zeg maar forceren, hoe of wat. En ik ga bij Daga thuis, ik ga met Daga aan tafel. Daarna ga ik bij Mon en bij Denti. Tak, wat denken jullie ervan? Ja, maar tak, oké. En zo gestart, gelijk. Jongen, is een wonder. Jackie Pamiri, het is gelijk 2-3 optreden, is gelijk top. Gelijk elke dag, dat je vroeger Spaceball. Oké. Heb je ervan gehoord? Nee, Oh. die ken ik niet. Mevrouw, dat was Jackie Pamiri echt. Nee, echt waar. Want je hoorde Kosje, je hoorde Latinos, je hoorde van alles mix bij elkaar. Dus. Zo, Jackie. Zo. Wat betekent Jackie? Jackie, normaliter is een vis. Ja, maar? Ja toch? Maar die ene, hoe heet die Denti, die was aan het hengelen. En hij zegt altijd, ik ben Jackie, Jackie van Meer. Hij weet waar ik kan vissen. Hij weet die plekjes. Dus dan zeggen wij, deze man is de Jackie van Ameer. Stuwmeer, hè? Ja. Maar in Nederland, toen we samen zijn, zeggen we, wij zijn Jackie Famiri. Dus ik kom van Jackie voor Ameer naar Jackie Famiri. En zo is die familie. Familie ontstaan. Maar Jackie normaliter is zo'n soort, los van die vis, maar Jackie ben je groot. In die wakama sfeer. Oh, oké. Dus in dat Jackie voor, weet je, die straat, of weet je, dus wakama business. Oké. Maar dat is Jackie familie, we zijn familie. En wanneer is Jackie opgericht? 87 jaar. Oh, oké. Want dat heeft best lang bestaan. Nee, je hebt eerste Jackie en tweede Jackie. Want ik heb het toch op. Ja, oké. En tot wanneer was jij dan? Tot 90 of 92 zo, dat is ik weg. Oh, Ben ik weggegaan, ja. Oké. En toen ben ik met Gabian Crew, met SBO. Oké, want ik wilde eigenlijk vragen, maar dan eigenlijk is die vraag niet valide. Jackie Famiri heeft een keer gestaan op North Sea Jazz. Ja, klopt. Maar toen was jij er niet meer bij. Nee, toen was ik al weg. Ja. Was ik al weg. Oh, oké. Oké, want toen is Daga daarmee doorgegaan. Ja. Is toen mee doorgegaan. Klopt. Oké. En wat heb je gezongen met Jackie? Floyce Connect. Deze man zegt alleen namen die ik niet ken. Ik ken echt alleen je muziek van Cosmo Stars volgens mij. Ja, maar dat bedoel ik. Ja. Maar ik ben altijd ik ben altijd niet van die. Nee, ik ben altijd teruggetrokken. Ja, dus misschien dat. Daardoor komt Ja. het, Ik ben altijd. Ik kan wel dingen doen, maar ik ben altijd een beetje. Weet je, ik heb niet controle. En soms je last van controle. Toch? Maar Jackie had wel succes. Ja. Nee, maar dat bedoel ik. Vanaf het begin al succes. Want waar traden jullie dan op? Ja? Waar traden jullie dan allemaal op? Ik kan zeggen, heel Nederland met Jackie van Meer. Verjaarfeest, organisatie, noem maar op. Disco. Discotheek, ja. Oh, discotheek, ja. Maar dan gewoon Surinaamse muziek neem ik aan. Ja. Natuurlijk, jongen, wat is je vrouw? Nee, kan ik op play bolero, nee, luister, af en toe, kijk, hoe ik die Tweede Kamer nu speel. Wij zijn veelzijdig. Ja. Dat wel. Ja. We spelen dus onze wat er gevraagd wordt. We spelen onze Sarmakaans, onze Criollo pokoe. Maar, mijn basis, je kan ook Bob Marley zingen. Je kan ook, dus, hoe heet die man? In La Casa, hoe heet die? Dus, ja. Dus we kunnen van alles, die kan ook zo zingen. Dus het is veelzijdig. Als je daar komt, dan zie je die sfeer, wat je moet spelen. Dan weet je dat, oké, hier kan je een soul spelen, of hier kan je een reggae, of hier kan je een bolero, of iets anders spelen. Oké. Dus, en toen ging je van Jackie Famiri naar Gabian Crew. Ja. Want er bestond al een Gabian. Nee. Of jij was de eerste, want er was toch een Gabian in Suriname? Wij, daar in Nederland, Ja. Gabian. En deze jongen, want ik ken die jongens, die Jules Neon. Die zingt voor Gabian. Ja. En toen hebben ze die naam overgenomen. Oh. En
toen zeggen wij, oké, dan zijn we niet meer Gabian, dan gaan we Gabian Crew heten. Oh, en zij maakte de... Maar hoe heette ze? Zij heette Gabian. Gabian Gabian Boys. Boys. Gabian Boys, Oh, klopt, oké. klopt. En in Nederland was het Gabian Crew. Ja, wij zijn Ja? Gabian Crew. In plaats van Ja, Gabian. ja. Dus een beetje Crew en Boys. Dus daar heb ik een verschil. Want soms, als die mensen gaan Ja, boeken... je broeia toch? Nee, als die mensen gaan boeken, dan soms gaat het verkeerd. Ja, oké. Oké, samen met Ivan Essebo. Ja, later kwam Gerol en Boogie ook, was ook bij. Oh, oké. Hij was dus toen gestopt met Exmo. Ja, ook ja. Oké. En again die vraag, welke muziek heb je dan gemaakt met Gabian Crew? Zo, allerlei muziek mevrouw. Migros. Ik bedoel nummers. Ja, Migros. Nanga tu camera. Maar voor jaren kom ik om aan het dat betekent meneer doe een shampoo. Duidelijk niet. Want de Viura was vandaag vrouw nog wel. Dat was niet. Maar toch op de drag zeggen. Ja. Oké. Oké. Nee, dat is goed om te weten. Oké. Ja, zoveel liederen heb ik gespeeld met Ja. Gabian Crew. Oké, en Gabian Crew is opgericht wanneer? Mooi meisje, mevrouw. Jaren 90. Ja, jaren 90. En tot wanneer? Zo, tot, ik het eind 90. Eind 90. In 90. Dan pas ben ik naar Exmo 2000 gegaan. Weer opgericht. Ja. Maar wat was Exmo 2000 dan? Van waar kwam die naam? Van waar kwam die groep? Zeg maar, je kan zeggen, oude leden van Exmo. Ja, want Boogie, Kenneth Vrede, die speelde voor Kosje. Paul van Dalen, die speelde ook daar in de stikken. Dus zo hebben we Exmo Stars 2000. En we waren hier in Suriname geweest. Weet die? Sporthal hier? Anthony Nesty? Ja. Oh, oké. Hebben jullie daarop gedaan? Ja, het was echt uitverkocht. En als je daar uitverkocht kan krijgen, dan ben je goed. Ja. Ja.